hadden een peteer gewoon bij een aantal statenleden. De meesten laten dus gewoon links lezen. VVD, FNP komt er niet eens opdagen. Die vinden dus net belangrijk genoeg wat hier gebeurt in Friesland. Het is heel teleurstellend hoe zij het doen. We hebben alleen de handtekeningen gekregen van de PVV en van Forum. Dus als je hem trots hebt, dan willen wij het doen. Ik wens je hem heel veel succes daarbij. Want politiek was dat net redden, want ze laten dus gewoon links lezen en ze willen net luisteren. Die zitten te praten en dan wordt er een papier onder je neus strooien. Ja, zo gaan wij net te werk. Boppen dat de luid al een uitspraak van dit college. Hè. Het college praat ook namens de steden, dus dat is al duidelijk. En dat is gewoon de lijn, dat is democratie. En zo hebben we het met elkaar al bepraat. Wij doen gewoon de Friese aanpak. Wij kiezen voor ons eigen beleid. Tuurlijk zal de reductie wezen moeten, maar vanuit de landbouw is ik duidelijk aan dat kennen wij wel en dat zeggen wij ook. Maar zodra het deadline is, wordt het hier in de provincie net uitgevoerd. En dat weet ik zeker, want ik weet ook dat de meerderheid van de partijen er zijn insteekt en ook ons college.